Nou te Sinneweskind en de temperaturen somtijden al boven de 20 graden komen, begint het bij de organisatie al bot te kriebelen. Daar komt ook nog een podium te staan. Dat is ook waar we s'avonds heel veel dansen zo gaan doen. Maar het is echt een gekke sfeer. Ja, het is nu wat ver weg, maar het is echt een beetje in een kommetje. Dus dat is een heel mooi stukje. Dus daar doen we een podium. En helemaal daarachter om het hoekje, daar komt ook nog een podium. Het moet niet een soort van pinkpop worden, daar hebben we helemaal geen zin in. Maar anderzijds wil je ook een festival organiseren waarbij je de mensen die er het hardst aan werken ook een beetje kan betalen. Zodat je een zo goed mogelijk festival kan organiseren. We hebben een enorme lijst met bands die we heel graag willen hebben. En ergens bij nummer 10 of 15 heb je raakgeschoten. Dat was voor ons Band of Skulls. En dan komt hier het hoofdpodium. Hier stiet aast de Britse Band of Skulls. Maar er komt ook een soort vistalent, zoals de jonge band Zwerva. En de malje van When We Are Wild. Maar waar misschien nog het meeste tjoch optreden is de Ljouwerte singer-songwriter Tim Tels. Vooral naar de miste kans in 2013. Nou, ik kwam er zo aanlopen en zij stond daar ergens volgens mij links voor het podium. Ja. Stond ze te dansen met een vriendin. En ja, dat klinkt zo cliché, maar ja, ik was gewoon even blown away. But I couldn't move my legs and I seemed to lost my tongue. Oh, could it be you're the one for me?